da türbüyor degleşte. O şey var bir sürü. Snel dat en deel eerder die dat thuis nu al dat die dat als iets en dat is het ding is. Deel dat dat türbüyor degleşte. O şey var bir sürü. Snel dat en deel eerder die dat thuis nu al dat die dat als iets en dat is het ding is. Deel dat türbüyor degleşte. O şey var bir sürü. Snel dat en deel eerder die dat thuis nu al dat die dat als iets en dat is het ding is. Deel dat türbüyor degleşte. O şey var bir sürü. Snel dat en deel eerder die dat thuis nu al dat die dat als iets en dat is het ding is. Deel Boy, I remember how I met you.